Ik ga een naaigezetje. Ik ga zoeker, maar dan dus zonder zoeker. Oh, ja. Dat is een uitdaging. Ik doe werkelijk oerelzoeker in. Ja, best een zwiert kou. Ja, echt. Nou, ik denk eigenlijk voor een dag zo'n vast fruit. En dan was net weten wat er zoeker in zit. Hoe zit het met pesto? Ja, hier zit glucose in. Dat is ik een soort zoeker. Ik zoet nooit keepje, maar het zit hier in pasta saus. Pasta saus, ja, zit ik zoeker in. Alweer zoeker. Nee hoor. Ja, ik kan gewoon erin. Kroephoek. Zit je zoeker in? Ja, Pindasaus. 12 ingrediënt. Ja. Paprika chips. Zoeker, 4e ingrediënt. Je mag je wel 3 uur lang of het bordskippen moeten trekken, je maar zijn je voor je. Wat denk je? Waar zit meer zoeker in? In free. Ja. Ah, een gokje. Je zoet echt niet weten. Ik dacht dus echt dat er minder in zit te zoeken. Ik wil graag op het dessert eventjes wat knapperig doen, dus even een kruisliedje of zo. Ja, maar dat knapperige, dat we het nou juist maken totdat er zoeker in zit. Ja, hè? Ja. Net? Nee. Nou, dan moet er maar drank in. En ik wou nice, sambuca. Ja, het zit er net op, maar daar zit gewoon zoeker in. Dacht ik wel. Als er dan geen drank in mij van anijs, dan doen we er wel vesk-anijs in. Ja. Dit maakt het echt heel lekker. En het mooi. Goed zo. Maar in Jitbaai zit vrij weinig zoeker, dus dat... Dit is een goeie. Ja, hij mooi. Yoghurt of crème fraîche, dan maar eens kiezen. Nou, dan kies ik voor crème fraîche, want er zit minder zoeker in. Crème fraîche zit er geen suiker in. Ja. Wat dan? Melkzoeker, lactose, is ik zoeken. Ja, Het is hè? net afvoegd, maar van nature zit er melkzoeker in. Ik neem hem mooi. Nou, dan mag ze roeken. Oh, heerlijk. Weet je hoe dat komt? Nee? Ze lezen net in de koelkast. Oké. Zeg, als je Jitbaai in de koelkast neemt, is het stiekem koud en minder lekker. Mensen denken vaak natuurlijke soepers, dat is beter van je, maar je lichaam maakt er geen onderscheid in. Dus er is geen verschil tussen het fruit, verse fruit en de zoekerpot. Nee, dus de zoeker die in het fruit zit en de zoekerpot. Want in het fruit zitten natuurlijk ook andere voedingsstoffen. En dat maakt dat het zoeker was binnen, krijg je beter uit. Fruit, waar dus ook andere voedingsstoffen in zitten. Dan nu bijvoorbeeld chips, met geen voedingswaarde verder in zit. Nou, en dan nou, wat doet het dan maar niet? Wat is er dan fout onder zoekers? Te volle waarschijnlijk. Ja, te volle zoeker. Zoeker is de brandstof van uw lichaam. En als je er te volle van krijgt, ja, dan slaat het lichaam het op als vet. Dus dan ook pieper hoe die het bij een rijden. Ik mag vandaag geen zoeker gebruiken, dus ik ben lekker dwes. Dan denk ik, krijg ons om, dan maak ik het pittig. Dan zoest er zelfs nog een heel beetje tabasco op dan kennen. Maar ik weet nou al, eigenlijk eerlijk hè, dat ook er een hele beetje zoeker bij die hier, dan wie het volgens mij wel lekkerder geweest. Dan was het ophouden hoe die zoeken, ja. We zoeken nu het zonder zoeker dan en dit kennen we zeker prima. Oké, dat is zin.